Waar zijn al deze foto's genomen? Overal. Nee, ik moet zeggen, ik reis altijd met een camera. Dus veel op de Veluwe waar ik rondloop, maar ook in Oostenrijk. Waar ik ook ben, ja, neem ik een camera mee. We hebben World Press benaderd, Zilveren Kamer benaderd. Qua timing was het ongelukkig. En één van de twee zei van, benader de heer Van Vollenhoven, die doet ook exposeren. En dat hebben we gedaan via de RIVD. En redelijk makkelijk ging dat eigenlijk door. Ik heb jarenlang door de natuur gelopen zonder iets te zien. Dus ik hoop als de mensen zeggen dit is leuk, dat ze dit kunnen ze zelf ook eigenlijk. Kunnen dus geestig als zij gewoon zelf met andere ogen nog eens naar de natuur gaan kijken en zelf gaan fotograferen. En wat is jouw eerste indruk? Ja, als je het eerlijk, weinig spectaculair. Het ziet er al hier ontzettend leuk en mooi verzwaardig uit. Schitterende natuuropnames. En ja, ik vind het gewoon heel bijzonder dat we dat hier in Warkum hebben. Dus een opstekker van de stichting, denk ik.